De mobiele telefoon is erg krachtig, omdat hij onder andere de vaste telefoon heeft vermoord. Hij heeft de televisie, de computer en de klok afgeslacht. De mobiele telefoon heeft de camera, de radio en zelfs de zaklamp vermoord. Hij heeft onder andere de spiegel, de kranten, tijdschriften en ook boeken doen sterven. De mobieltjes hebben de videogame, de portemonnee, de bureaukalender, de bankkaart zelfs afgemaakt. En het ergste van alles, hij heeft ook veel huwelijken dodelijk overvallen. En samen hebben ze veel gezinnen afgemaakt en beetje bij beetje doodt de mobiele telefoon ook onze ogen, onze cervicale wervelkolom en onze geestelijke gezondheid. En als dat niet genoeg is, probeert die ook de volgende generatie af te maken. Als we niet oppassen en goed uitkijken, zal het ook onze ziel doodtrappen. Gewoon